Mijn naam is Suriname. En overal waar ik ga, moet ik mijn naam spellen. Omdat mensen mij niet altijd kennen. Maar dat is geen probleem. Het geeft mij de gelegenheid mijn verhaal te vertellen. Mijn uitstraling is als die van de chameleon. Representerende een mengsel van kleuren. De kleur rood, dat stroomt door mijn bloed. En het spreekt van mijn hart en mijn moed. Het spreekt van de eenheid en de liefde die diep geworteld is in mij. In mij zijn er duizenden kinderen die huilen en smeken naar hulp. In de steek gelaten, zijn arm, lijden honger. Letterlijk en figuurlijk ziek, mentaal en lichamelijk gebroken. En nee, ik ben niet perfect. Maar ik wil erkend worden voor de liefde die ik te bieden heb. Zo vanaf vandaag pleit ik voor genezing, voor bevrijding, voor vrijheid van mijn kinderen. Voor het land wil ik vechten, voor het land wil ik sterven. En nee, ik ben geen soldaat, maar ik zal mijn pen, mijn woord, mijn stem gebruiken als zwaard. Om de geweldigheid van mijn land met alle trots te verdedigen. Want mijn naam is Suriname.